Ik ben zo aan het zoeken, ik denk, potverdikkie, wat looit hier? Ik denk, dat geen muis. Want zie je, daar ben ik bang voor, no? Ach, ik heb nog niks van muizen. Muizen en ratten, het is een verschrikking. Nou, en er was een mol. Het was vroeger van ons huid, die had hier ook een bedrijf. En daar ben ik nog een beetje hobbyboer op. Ik woon hier niet, ook al heel lang niet meer. Ik woon in Wieringenwerf. De verkoop, dat doet Afke. Maar je komt speciaal hierheen voor dit? Ik kom hier speciaal naartoe voor dit, ja. Om maar de knibbels in de handen in de modder. Ja, maar dat is niet de straf hoor. Nee, dat ben wij zo Hey, gewoon. dat is toch een pracht. Een bulster is nogal gevoelig dat die blauw wordt. Dus vandaar dat we het met de hand rooien. Maar je moet niet vergeten, hier ben wij ook met groot geworden. Hè? Ja, Wij deden dit vroeger al. Ja, dat is een passie voor mij. Ja? Ja. Waarom? Ja, hier ben ik met groot geworden, zit in de aderen. En dat krijgt er niet uit. Dat gaat gewoon met. Je zet er één erpel in de grond en dan moet je eens kijken wat we eruit halen. Het is toch fantastisch. Het is zo'n mooi product. Ja, hier genieten wij altijd van, is goed? Ja. En onze oudste zoeken die loiteren. Dat is iets. Vorig jaar zei je tegen mij, dan moest je eens begrijpen, nu ben ik 78. Ik weet niet dat ik hier volgend jaar nog wel weer ben. Nou, toen kwam ze. Toen hebben we hem op een foto gezet, hebben we een filmpje van gemaakt. We zeiden van, dat kan de laatste keer wel wezen, jongen. Maar hij zegt, ik ben er weer hoor. Ja, jongen, maar dat doen we al jaren en dan help je die man even. En, ja, maar een paar dagen. Hé Jasper, ja. Kun je ook even een stukje rooien? Ja, dat willen ze ook op een film hebben, Klaas en Jasper. Dat is wel. Dat moet je even, hè? Ja, nou dat zou mooi wezen, want daar heb ik niet zoveel verstand van. Dat weet je hem ook wel, man. Hoi. Dat is Jasper en dat is Klaas. Dus dan weet je hem dat ook. Waar heb je hem nou de hele dag hoer? Over alles. Alles komt op wapen. Wat er gaande is en... Misschien voor mij is het wel interessant wat er hier een beetje gebeurt, omdat ik hier niet wegkom. Dus dan hoor ik nog wel eens wat nice. En Afke die weet meestal alles. Dus, Ja? ja, Afke die weet alles. Ja, goed. Ik kom prot op een lap, kom een prot mensen bij me. Kom maar hier, mannen. Mensen die lekkere eerpels hebben, die kunnen altijd bij me komen. Hij is niet stief, hij is niet heel krumelig dat je uit een ander valt. Nou, ik zou zeggen, bedankt allemaal. En aan het kijkers. Tot oude ziel.